wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. De heksering. Wat wie is Sipke wurgjuster? Doet er in een vrood van de heksering op ziek hier wie in haar wieke wrotmoes, maar haar net fine koe. Hij voelt wel een plakje tussen de bosjes. Wat lijkt er lekker te sliepen, vies ik net? Oh, maar zeg nou dus. Waar komt er aan? Dit is een vreemde vogel. Willem had mij al heel wat vogels gebracht. Maar een stikkelbaartje? Nee, dat is nee. Oh, wat lijkt er lief te sliepen. Het is Wikje de Wikka. Tja, jongen, die paddenstoel, hè? Ja, daar weet ik net volle van, hoor. Ik had ze hier nog niet aan jongen. Maar, daar verderop, daar haast een oude holle beam. En daar is ik de vogels al in die dit ziek binnen. En Grif helpt ze dan op. Die heks bedoel ik. Zei Tomke Willem, wilst er wiest naar het plak dat er bedoelt. Maar Omke, wat doet die akelige heks dan mij die arme vogeltjes? Stam het beerboeloe. Hoe bedoelst, jongen? Ze maken het zo anders beter. Oh, waarom is elke hier altijd zo bang voor die heks? Ja. Help! Een heks, een akelige heks. Oh, help! Kjolp Sipke, als er in hier een wekker wordt. Nou, jongen, net zo mooi. Ik had er niet dien, toch? Zei het Wikje goddelijk. Maar Sipke jet het net eens. Oh, help, Bimboeloe, help, Bimboeloe, een heks. Oh, Ropt er uit alle macht. Omke? Het is Sipke. Ik ger hem roepen. Oh, wat moeten we doen? Hij roept om help. Verduurd, jongetje. Nou stoot dat juist. Ik ger niet. Maar Beerboeloe jet het heel goed. Jij stoot ik? Oh. Sipke is heel bang voor Wikje. Maar als dat echt nedig is? Jongen. En als Beerboeloe en Omke Willem hem helpen zullen? Mooi maar wesjen. Oh. En voor rust lekker sliepen.